Volle verder als dit bidden we deze winter net kaam. Lid steen een halve stedentocht. Maar op sociale media werkt dat toch oors. Op Facebook waart er een evenement aanmaken van Joert. Een halve stedentocht. 38.000 mensen joegen om naar Friesland te komen. Maar net echt vanzelfs. Het hier vanzelfs ik heel oors uitpakken kan. Maar Ik twijfel behoorlijk. Waarom? Het ijs is niet echt heel goed. Moeten we dit wel willen, Johan? Momenteel. Het is Ik een weet beetje het aan niet. het dooien, denk ik zo. Dooit behoorlijk. Ik denk niet dat het verstandig is. Er is geen ijsschot te bekennen hier zo. Berga, die had wel wat mee is. Ik heb een schaatsploeg, dat is schaatsploeg Hulp voor Hulpverleners. Dat is een belofteploeg met 4 jonge gasten. En ik zat een evenementje te bedenken om ze een beetje aan het trainen te krijgen. Dus ik denk, nou ja, de Elfstedentocht is een mooi doel. 19 februari is mijn moederjarig en het is ook bijna het eind van het marathonseizoen. Het zou ideaal zijn als hij dan valt, want iedereen is in topvorm. Dat binnen zij op Facebook hek. En dan nog dit. En hier is een roze panter. En deze roze panter je de zuiver bij café Markswal in Oudtsjerk. Doet daar in 1990 de Alverstedentocht delkaam. Zij jek je aan bij dit Facebook-barren. Troch mensen met de redens om een nekken en een iersmoeds op een borrel te schenken. Wij zitten als café Markswal het Siena Elfstedentocht route aan. Dus zij dan maatje wij even een actie. Mij een panter. En daar bloot het net bij. Naar aanleiding van de virtuele Facebook Alverstedentocht had een café in de Ljouter Blokhuis Poorten echt wat betocht. Nou ja, wij gaan joen in Café de Bak een Elfstedentocht quiz organiseren. Er was een verste gast van u en die zei van, nou Winnie, je begint toch wel wat aan, dat wie Dirk. En toen dacht ik, flikstinnen, wat met we nou op denken? Nou ja, en eigenlijk gingen we toen op het idee van, ja, een Elfstedentocht quiz, waarom net? Er zijn heel soort mensen die er iets van weten. Maar weten ze ook alles, daar ben ik wel bereid naar. Het is nog net bekend hoeveel rieders de finish van deze sabere Alverstedentocht helle ha.